Sylvia Heijnen, directeur van de Koppelkerk. Wat is de Koppelkerk eigenlijk? Ja, de Koppelkerk is eigenlijk een muzentempel. Wat ik eigenlijk zo jammer vind aan onze huidige maatschappij is dat alle muzen, dus alle vormen van kunst en cultuur, zo uit elkaar zijn getrokken. Dus bijvoorbeeld boeken vind je in de bibliotheek, beeldende kunst vind je in het museum, muziek vind je in de popzaal, wetenschap vind je op de universiteit. En vroeger, bij de oude Grieken, hadden ze één tempel en dat heette het Mousaion, dat betekent dus muzentempel, waarin al die onderdelen van kunst en cultuur, dus al die muzen, samenkwamen. Alles onder één dak. Nou ja, en de Koppelkerk heette de Koppelkerk en die naam koppeling, aan elkaar koppelen. Dus eigenlijk is de Koppelkerk een moderne versie van de oude Griekse muzentempel. Ja, want jullie hebben hier ook alles, hè? Je hebt de kunsten met verschillende exposities. Je hebt het boekencafé, literair café, hoe noem je het? Boekencafé, hè? Allebei. Het boekencafé is de plek waar we nu zijn. Ja, met het literair café is het schrijversprogramma. Dus daarin nodigen we schrijvers uit om over hun werk te praten. Ja. En je hebt muziek en je hebt de verdieping. Ja. Ja. Ja, verdieping is dus, het woord zegt het al, je verdiepen. We hebben verschillende programma's in de Koppelkerk die daar aandacht aan besteden. Bijvoorbeeld het Kenniscafé. Het Kenniscafé is dus een maandelijkse avond waarin we inzoomen op onderwerpen, mens- en maatschappijonderwerpen. Dus persoonlijke ontwikkelingsonderwerpen, maar ook de kloof tussen arm en rijk. De economie, moeten we niet gaan nieuw nadenken over hoe we die economische groei bijvoorbeeld altijd maar centraal stellen in ons beleid. Maar we hebben ook bijvoorbeeld meetups. En meetups zijn eigenlijk discussieonderwerpen waarin we proberen dat burgers echt met elkaar gaan overleggen over dit soort thema's. Ja. Dus het ene is meer een lezing. Het Kenniscafé zijn eigenlijk lezingen. En meetups zijn meer om het gesprek op gang te brengen onderling. Ja. Alles te zien op jullie website natuurlijk. Ja. Ja, als je daar gewoon naar de agenda gaat, dan zie je eigenlijk het hele programma. En veel programma's doen we dus inderdaad zowel fysiek als via livestream. Ja, ja, ja. Over de exposities, jullie hebben op het moment twee mooie exposities. Eén is een pop-up expositie. Mm-hmm. Wat is dat precies? 40 verschillende kunstenaars in 40 verschillende technieken. Ja. Dus het is heel divers. En ja, daar hebben we, vind ik, een hele mooie tentoonstelling van gemaakt in de bovenzaal. We zijn hier in de Pop-up Galerie met Marijke Schellekens. Marijke, je hebt een heel bijzonder werk gemaakt met een bijzonder verhaal. Kan je daar iets over vertellen? Mijn werk heet Amomundi, kolissenlandschap. Amomundi betekent liefde voor de wereld. Of dat beeld ik uit in dit 3D-werk. Je ziet hier verschillende afbeeldingen op die ik regelmatig in mijn werk laat zien. Bijvoorbeeld, ganzen vliegen door de lucht. En ganzen zijn heel bijzondere sociale dieren. Want die zorgen echt heel goed voor elkaar. Zelfs in de lucht hoor je ze heel hard. Nou, ik weet niet hoe dat heet, gakken of kwaken of zo. En dat doen ze om te laten horen waar ze in de V-vorm zijn bijvoorbeeld, zodat de voorsten niet achterom hoeven kijken. Je ziet hier ook een brug. Een brug is, vind ik, heel belangrijk, want een brug is heel symbolisch. Zeker in deze tijd kan een brug verbindingen maken met de ene en de andere kant van de oever. Je kan mensen verbinden. En dit is inderdaad het meisje van verlangen. Dat is een van de eerste foto's die ik maakte. Want als fotograaf ben ik ooit begonnen als beeldend kunstenaar. Dit is dus een van de eerste foto's die ik van dat meisje maakte. En die stond zo verlangend in de toekomst te kijken. En ook een beetje van hoe zal dat gaan. Dus ik denk dat het een meisje is wat het ergste in mij zit. En jullie andere expositie beneden is tijdspinsels. Klopt. Het heeft iets met textiel te maken. Inderdaad, ja. Tijdspinsels is een expositie van 6 gerenommeerde textielkunstenaars. De een werkt in vilt, de ander werkt op borduurwerk. Nou, het is echt heel divers. En het heet tijdspinsels omdat eigenlijk het centrale thema van al die kunstenaars is eigenlijk de tijd. Dus er is bijvoorbeeld één kunstenaar, Pauline Nijenhuis. Ze is begonnen met een werk, gewoon een reguliere manier van werken, hoe ze altijd werkt. Waarin ze gewoon volle bak werkt aan
Dit is het eindresultaat, het allermooiste eindresultaat. En toen is ze steeds meer gaan versnellen. Dus in de tentoonstelling kun je dus eigenlijk 4 processen zien van steeds jachterige manier van werken. En je ziet gewoon eigenlijk de weerslag. Dat is eigenlijk een maatschappijkritiek. Wat valt er eigenlijk weg als wij kiezen voor de versnelling? Ja, en wat doet haast met ons? Ja. Over muziek. Wat we eigenlijk doen met onze concerten, is de ene maand doen we eigenlijk jazz en de andere maand doen we meer singer-songwriters. De volgende keer is het een dame uit Amsterdam met een bandje in het genre indie-folk. En we doen ook altijd een voorproefje op de website, dus mensen kunnen even een filmpje kijken van wat is dit voor soort muziek. Ja.